Bij ons is het ook altijd werken. Ja, altijd. Altijd. Echt. Nee, die wallen van jou die worden steeds groter. Nee, je hebt geen wallen. Grapje, je hoeft niet te voelen. Maar in ieder geval, we gaan naar de JT-bioscoop. Ik weet mijn god niet welke film ze draaien. Ja. Ik download alles. Ik weet niet eens hoe dat moet, maar ik zet ook alles download. Reizen misdrijven. Ja, grapje. Ik download helemaal niks. Ik heb dat programma niet eens. Pirate Bay. Nee, ik heb dat niet. Nee, ik heb wel een Blackberry. En een tablet. iPad. En een tablet. We zijn hier aan de Heinstraat bij JT Bioscoop en ik zeg Theo, start de lieder maar in. Ik start hem in. 3, 2, 1. Nog een keer. Nog een keer. Nou is het klaar. Zo, is hij mooi, onze leader, hè? Ja, ik helemaal aangevuld met nieuwe beelden. Elke keer denk ik van, ben ik dat? Ja, je bent het echt. Ik ben het echt, ja. Wacht. Ja. Ik ben het. Wat doe je nou raar? Ja, ik wou ook even knijpen, maar dan moet ik mezelf knijpen. Ja. Au, ja, ik ben het echt. Je bent het echt. Nou, zullen we naar binnen gaan, want de film die dreigt te beginnen. Het programma loopt uit. Kijk je bij JT Bioscoop Eurocinema in Den Bosch, natuurlijk. Ja, voor 1 Eurocinema. Kom, we gaan naar binnen. We gaan naar binnen. Nou, dan staan we hier bij een medewerker van de JT-bioscoop die ons vandaag helemaal gaat rondleiden. Nou, stel jezelf even voor. Hoi, ik ben Rlijno. Ik werk 3 jaar voor JT Den Bosch en ik ga jullie een rondleiding geven hier. En wat is jouw functie hier? Ik ben hier allround medewerker. Dus jij weet echt alles? Ik weet alles. Erg allround. Ik ben ook allround trouwens. Bij TV73? Toch? Ik ben heel allround. Oh, toch? Ja. Nou, dus bedankt voor deze informatie. Kunt u hier wel mee? Nee. Maar dat maakt niet uit. Nou, laten we maar even rondgaan. Dan gaan we naar de... Waar gaan we als eerste heen? We gaan naar de cabines. Ik ga jullie even een stukje laten zien achter de schermen. Spannend. Achter de schermen? Ja, de schermen van de, waar de films worden afgespeeld. Oké, nou daar gaan we heen. Zijn nog ouderwetse films, toch? Ik ben daar heel benieuwd naar. Ik haal me niet uit mijn illusie. Ik hou daarvan. Laat me in mijn illusie. Misschien is het helemaal niet meer waar. Nou. Hij draait tegenwoordig met grote platen. Hij heeft het alweer vooral, ja. Hij heeft het alweer. We hebben voor de grammofoonplaten. Nou, we gaan naar binnen. Tot zo. Nou, Rem, we hadden voor jou eigenlijk even een lift moeten pakken. Ja. Maar dit kun je wel aan, hè? Ik kan hem wel aan. Hoe oud zijn wij? Ik ben geen lift nodig, kom op jongens. 21, ik ben 1 jaar jonger dan hem. Zoek de ruzie. Ik ben 1 jaar jonger dan hem. Jij bent 28. Waar is die film? Ja, als je die microfoon wil hebben, kan je ook gewoon zeggen. Hè? Of je niet bekant me helemaal hand uit de kont te rukken. We gaan nu een kijkje nemen achter de schermen. Theo vertelt even in beeld en ik praat. Wat moet ik zeggen? Nee, je moet gewoon uitbeelden wat ik zeg. We gaan even een kijkje nemen achter de schermen. Bij de comfort seat van het JT Den Bosch. Ik ben heel spannend. Benieuwd. Spannend dat wij daar mogen komen, hè? Ja, dat jij mag binnen normaal mag. Normaal nooit. Exclusiviteit. Ja, maar als er donkere ruimtes is, mag je altijd binnen. Ik denk dat wij een beetje stil moeten zijn. Ja, oeh. De film is natuurlijk een volle gang. Welke film draait je? Je zou je film maar van deze trap af laten vallen. Is het echt? Het is een soort Efteling gevoel. Ik voel me net als in een movie. Het is heel spannend. Ik vind het zelf ook niet. Zijn we... Echt apart om dat zo te beleven. Ja, ik ben nog nooit op een wenteltrap in de bioscoop geweest. Nee. Oké. Dit is dus een uniek kijkje achter de schermen. Hier komt een normale bioscoopbezoeker dus nooit, hè? Maar en wij wel. Voor ons gaan de deuren open. We zijn dus zeg maar op zolder van de Eurocinema, van de JT, hè? Ja, dat klopt. Mag ik het nog trouwens Eurocinema noemen? Ja, zeker hoor. Zeker. Het is dus JT Eurocinema. Ja. Ja. Okay. Dus we zijn nu op de zolder. Hier gebeurt alles wat de mensen niet zien. Heel spannend. Oké, waar gaan we naartoe? We gaan hier naar rechts. Het is hier een beetje donker, maar dat is ook wel een beetje de sfeer van een bioscoop natuurlijk. We staan naar boven eigenlijk waar de filmprojecten staat. Hè? Daar staat volgens mij Theo precies naast. Ja, vertel. Dat klopt. Dit is onze projectie. Hier wordt de films op afgespeeld. En alles wordt eigenlijk automatisch, of is automatisch tegenwoordig. We hoeven heel weinig te doen om een film aan te sturen. Maar hoe moet ik dat zien? Is een film tegenwoordig digitaal? Dus heb je een computer die hem afspeelt? Tegenwoordig worden de films digitaal afgespeeld. Die worden via een filmkluis binnengehaald. En die worden op de server gezet. En zo kunnen wij. Hoe worden ze binnengehaald? Via een filmkluis, dat is een speciale opslag waar de films binnenkomen. En die spelen wij dan via de server af.
Oké, en dit is eigenlijk voor de mensen thuis in hun beleving een hele grote dia-projector. Ja, zo kunt u... Ja, dia-filmprojector. Filmprojector, zeker, klopt. En het lijkt wel alsof hier een soort van stofzuiger aan zit. Wat is dat? Dit is een afzuigkap voor de lamp. Dat die niet te warm wordt, anders hebben wij hier een groot probleem. Kan jij technisch hier wat meer over vertellen of weet je dat niet? Ik kan niet zoveel over vertellen eigenlijk. Wat wilde kwijt? Ja, gooi gewoon in de groep. Ja, deze projectoren worden elke week onderhouden, ook door mij. De filters worden elke week schoongemaakt, lampen worden gecheckt. Dus voor een ultieme filmbeleving. Heb jij enig idee wat die filmprojector kost? Ik denk tegen 1 ton aan ongeveer. Zoveel? Ja. En is die lamp dan zo duur? De lamp is ook zeker duur, ja. En wat is nou het verschil met een 3D-film? Is dat dan een speciaal... Iets? Moet er iets veranderd worden? Dat klopt, ja. Dit is gewoon een normale projector. Als wij dadelijk hier een stukje verder lopen, zou ik jullie wel iets laten zien over de 3D-films. Want sinds wanneer is dit? Dit hebben wij denk ik nu 3 jaar. Ja. Zijn er nog JT-bioscopen die het ouderwetse systeem gebruiken? Nee, alle JT-bioscopen zijn overgestapt naar digitaal. Nou, dan staan we bij het nieuwe interessante object in de JT-bioscoop, een 3D-apparaat. Vertel eens even wat over de 3D. Yes, dit is onze grootste projectieapparatuur. Ik zal jullie iets laten zien van de 3D-films, hoe die worden afgespeeld. Want dat is net iets anders dan wat jullie net hebben gezien. Grote 3D-machine noem ik het maar even. Yes. Vertel, hoe gaat het zo werken? Ja, dit is gewoon eigenlijk de projector. Dan lopen wij een klein stukje naar voren. Wat spannend, we komen op plekken waar we nooit mogen komen. Remco, kijk maar uit voor de draadjes, het is niet los. We moeten heel dicht tegen elkaar staan. Ja. Hier heb je dan eigenlijk een schijf en dit zorgt dat 3D wordt vertoond. Dus eigenlijk wat mensen zeg maar, op een brilletje hebben, ja. Dat is dit eigenlijk ook, maar dan ja. Voor de projectie. Juist, dat klopt. En ik ben heel nieuwsgierig aangelegd, hè. Ja, misschien het ook niet. Maar wat voor materiaal is dat dan, wat er nou voor zit? Ja, dit noemen ze eigenlijk bij ons in de filmwereld noemen ze dit een master image. Een master image? Een master image. Master image. Yes. Dus dit zorgt ervoor dat de beelden, hoe zeg ik dat, dat de diepte in de beelden komen. Ja. Dus dat het voor het oog 3D lijkt. Klopt. Maar de mensen hebben in de zaal nog wel een brilletje nodig. Ja, zeker. Waarom is dat dan? Die zit hier toch al voor? Dat is het menselijk oog dan niet kan waarnemen ofzo. Of hoe moet ik dat zien? Ja, zo kun je het eigenlijk wel zien. Film eigenlijk. Hij geeft eigenlijk het antwoord al. Ja. Hij is zo goed, onze vraagbak. Ja. Hè? Hoor je dat? Ik ben eigenlijk best slim. Kun je dat even herhalen? Je bent best slim. Hier hoor ik dat ook eens een keer van een ander. Hè? Oh, de film is afgelopen, zie je. Ik dacht dat ik op een draadje... Ik stond toevallig hierop en in één keer gaat er een lampje uit daar. Ik denk, ik zeg helemaal niks. Ik hou gewoon mijn mond dicht. Ik denk, dat, zeg, gewoon, dat was ik niet. Dat was ik niet. Het is wel altijd echt het filmgevoel. Hè? Als je erin gaat, hoor je het... Ik mis daar hier wel dat geluid. Ja. Dat maar dan nog een stomme vraag. Het is in wezen een computer. Een computer kan crashen. Kan is het wel eens gebeurd? We hebben wel wat storingen gehad, maar die zijn heel snel opgelost. En wat voor storing dan? Dat die vastliep of? Ja, dat de film niet wordt afgespeeld. Of ja, zo, eigenlijk. Maar er is wel een bedrijf dat dan gelijk komt helpen? Ja, meestal kunnen wij dat zelf al oplossen en anders kunnen we altijd bellen. Jullie zijn zo technisch. Jij zou hier kennen werken. Ja. Is het niet leuk Bont en Vaan de movie? Ja. Laten we even kijken naar wat beelden. Stop hem daar ook wel in de camera tas. En dan gaan we voortaan gewoon 3D uitzenden. Ik denk dat wel mooi is. Wil je thuis ook van 3D genieten? Moet even een brilletje aanschaffen. Via de webshop. Ja. En anders heeft Theo ze thuis ook. Zit er deze stukje plak wat omheen. Dat is echt waar. Ja. Een brillenzaak als je kijkt en ik heb een nieuwe bril nodig. Bel even. Zonder plakband. Maar die films komen uit Amerika of die worden hierheen gebracht? Ja, films komen uit Amerika en dan gaan ze naar de filmtransport van Nederland. En zo worden die weer onderverdeeld onder alle bioscopen in Nederland. Waarom loopt Nederland altijd zo achter? Tenminste best vaak achter. Omdat de meeste films worden in Amerika gemaakt. Dus daar is de productie ook veel eerder.
Ja, nee, dat is een logische verklaring natuurlijk, maar omdat het digitaal is, eigenlijk kunnen ze het alles op één platform zetten. En elk land kan het tegelijk binnenhalen en uitzenden. Dat zou zo kunnen, maar zo zijn wel de regels. Ja, ja. Hier is de Amerikaanse release, première, en, want dat is altijd gepland, hè? En dan komt het bij ons vaak, we lopen achter 2 maanden of zo. Zoiets, ja, ongeveer. 2 maanden, hè. Ja, maar daar wordt er wel heel veel gedownload, dus aan alle filmmaatschappijen. Als die films nou direct hier naartoe komen... Bel Rolino, die zet het gelijk op tape. 3D makt hem niet uit. Ja. Manneke is zo allround. En anders verknipt hij het wel hier op de tafel. Desnoods, hij werkt er nog voor over. Wij zijn ook best wel verknipt, kunnen we ook op die tafel. Maar, ik ken niet, ik zou hier gewoon een paar mensen van de werkplaats neerzetten. Ja. Die kennen dat ook, laat ze lekker knippen en plakken, die jong. Het is een soort woensdagmiddag bezigheid. Ja. Nou, ik denk dat wij hier wel genoeg hebben gezien in deze mooie regiekamers. Alles is afgesteld en gaat automatisch. Alles gaat automatisch. Zeg ook geen mensen meer nodig. Mooi is dat, hè? Ben ik niet bang voor jouw baan? Oh nee, zeker niet. Nou, zullen we even lekker verder gaan? We hebben het hier. Misschien willen we even kijken bij de verkoop. Ja. En, ik vind het erg warm ook hier. Ik vind het kei lekker hier. De airco staat aan. Oh, ik sta lekker dicht op je. Daar is het. Zullen we even verder lopen? Ik zeg dan al voor de 5e keer, lopen! Ik ben hier de supervisor. Kom, lopen. Even filmen. Als groot filmliefhebber is het wel leuk om een keer te zien. Deze grote, ja, ronde platen, of plateaus, heeft een doorsnee van ruim 1,20 meter. Hier lagen dus die oude films op. Dat is echt uniek om dat te zien, want dat is eigenlijk gewoon tegenwoordig, anno nu 2013, heel ouderwets. Dus deze grote plateaus, daar lagen dus die ouderwetse grote filmrollen op. Echt mooi om een keer te Jan zien. Jan Verhoeven heeft nog uit het kopje gedronken. Dit is ook een museumstuk. Jan Verhoeven. En een sigaretje gerookt. Nee, dat is nep. Ja, vroeger kon dat gewoon, vroeger, hè, in de bioscoop ook. Vroeger mocht dat. Ja. Een goede oude tijd. Sindsdien ga ik eigenlijk niet meer. Naar de bioscoop? Ja. Ja, maar dan zou ik toch doen, maar ga de DVD spelen, want het knopje subtitle niet op doet. Ja, jij kent dat niet verstaan. Ja, ik moet wel ondertiteling hebben. Liefst zou ik dit programma ook geondertiteld willen zien, maar het is te veel tijd. Nou, ik heb daar wel een aanvraag op gehad van doof en slechthorende. Teletext 888. Nou, niet ik hem massaal gaan drukken, want hij is er nog niet. Ja, dan zijn we weg. Het zou kennen komen. Ja. We hebben het er nog over. Oké. En dan lopen wij in de bioscoop en dan houdt een vrouwke ons aan. Een meisje, een vrouwke. En dan zegt hij, hey, jullie zijn bont en de vaan. Kijk jij altijd? Ja. Ja? Vind je ons leuker dan naar die film waar je nu naar kijkt? Ja. Ja? Wat vind je zo leuk aan ons? Dat jullie altijd op tv komen en zo. Echt waar? En welke film ben je nou? Naast de Spijt. Spijt. Naar Spijt? Dat is toch van Carrie Slee? Ja. Heb je haar boek ook gelezen? Nee, dat niet. Nee? En is het voor een kinderfeestje of met wie ben je nou hier? Ik ben met 2 vriendinnen, Bo en Zoe. En die zitten naast jou? Ja. Ja? Of staan naast jou? Jij bent Zoe? Nee, ik ben Bo. Ah, dan ben ik hij Zoe. Ja. Heb ik er goed over nagedacht, hè? Ja. Nou, dus, en ging niet van een kinderfeestje? Nee. Waar is mama? Mama, die is thuis. Dus jullie zijn nu hier... Sorry? Ik zei heel goed. Oh. Dus jullie zijn hier nou in de bioscoop een beetje aan het klieren en popcorn aan het gooien? En, ja. Echt waar? Ja. Hadden nou niet moeten zeggen dat ik er in de bioscoop verbod. Ik moet zeggen, dit gaat beter dan Two Brothers on the Fourth Floor. Wat is dat? Mag niet, uit de jaren 90, jong. Wilde jij nog iets kwijt op tv? Nee. Groet je dan een moeder? Nee. Mama kijkt. Mama nee, is ook ver. Hoeft niet in beeld, hoor. Als je het echt niet wil, dan moet je het niet doen. Ik jaag ze altijd weg. Ja. Kijk je ook wel eens Bonte en de Vaan? Nee. En jij wel, hè? Ja. Wie is leuker, Bonte of de Vaan? Bonte. Ja, weer een fan erbij. En eentje die is Remco. Ja. Nou, heb ik dat net weer even geregeld. Nou, niet ik hoor, maar Rolino, onze servicemedewerker, allround servicemedewerker, dat wij 2 kaarten van de JT-bioscoop hebben gekregen. Dus wij mogen gewoon naar de film? Wij mogen gewoon van de JT-bioscoop naar de film. Ja, ze denken, we geven die 2 maar kaartjes, als trekken ze de stekker eruit, want ze weten tegenwoordig goed werk. En nou is ze gewoon een keer de mond dicht. Het is eigenlijk een soort van zwijgeld. Ja, dit... Ik ben gewoon afgekocht. Afgedwongen. Hey, ik denk dat wij eventjes ergens anders naartoe moeten gaan. Want ik zie daar zoveel snoep. Mijn ogen kijken daarheen. Ik heb een beetje waar jij altijd... Nee, maar ik moet wel eerlijk zeggen... Ik zal ze zo houden, is nog leuk, hè? Maar ik moet wel zeggen, JT Bioscoop, hartstikke bedankt. Want ja, we hebben onze rust af en toe ook nodig. Ja. Allemaal mensen staan te wachten op een popcorn. Maar ik wil dus ook popcorn. En onze Remco...